Wordt er heel veel georganiseerd? Je hebt natuurlijk Concert at Sea in de zomer. En veel kleedjesmarkten ook. En braderie hebben we ook. Je kan dus naar Diekhuis toe en er worden dus filmavonden georganiseerd. Ik heb meegedaan met de Go Classic. 150 kilometer. Dus hartstikke leuk. Ik heb zojuist de omloop van Goeree-Overflakkie uitgelopen. Dat is een wandeltocht van 110 kilometer over het eiland. Je wordt er ontzettend moe van. Maar je ziet het eiland en zijn schoonheid en zijn pracht. En daar gaan weer 1000 wandelaars op pad tijdens de 25e editie van de Omloop. Een spectaculaire wandeltocht van 110 kilometer rondom Goeree-Overflakkie af te leggen in 24 uur. Meer dan 1000 wandelaars lopen langs de dijken, stranden en natuurgebieden van het eiland. En bijna 10.000 mensen zijn druk in de weer om de deelnemers te steunen en aan te moedigen. De wandelaars vertrekken op vrijdagavond rond 7 uur vanuit Middelharnis en wandelen de hele nacht door. De volgende dag gaan ze in Middelharnis weer over de finish. En er gebeurt nog veel meer op het eiland. Ieder jaar zijn er havendagen, toeristendagen en vlaggetjesdag. En ook op cultureel gebied is hier altijd wel iets te beleven. Goeree trekt extra veel bezoekers tijdens de kunstdagen. Wie dan door Goeree wandelt, kan overal genieten van kunst achter de ramen. Ook zijn er op het eiland veel koren en harmonieën te vinden die met regelmaat ergens optreden. Vanuit binnen- en buitenland komen mensen naar Goeree-Overflakkie om te watersporten, surfen, zeilen en duiken. Er worden regelmatig watersportevenementen georganiseerd, zoals het WK Splash, surfkampioenschappen en zeilwedstrijden. In september is het de beurt aan de wielrenners tijdens de Go Classic, een wielertocht waarbij de meeste kilometers op Goeree-Overflakkie worden gereden. De deelnemers kunnen kiezen uit een tocht van 70, 115 of zelfs 150 kilometer. Ja hoor, rijden! Hey. Leuk evenement en muziekje erbij en wat drinken, eten. Ja, gezellig. Op dit eiland kan je van alles, maak je van alles mee. En jullie zijn eigenlijk altijd wel wat te beleven.